Kom eens mee. Filip. Kom. Filip. Pippi. Pippi, ga daar. Ga daar. Ga daar. Hoe gaan we het doen? Weet je, weet je. Pipje. Lisa, nee, dat mag je niet doen, dat is gevaarlijk. Niet doen, Lisa. Ja. Luister eens, kindjes. Jullie mogen allemaal je jasje gaan halen. Ik heb geen boterham. Geen boot, nee, vandaag